Ja, ik zit overal met mijn hoofd bij Karin, bij mijn stiefzoon. Dat woordje stief even weghalen, de zoon van mijn mannetje dus. Een hele goede middag, lieve vrienden. En welkom weer bij een gloednieuwe vlog van Corina en de Beestenboel. Want ja, daar zijn jullie weer bij aanbeland. Het is vandaag vrijdag, de 30ste van de 9e, 2022. En we leven om 15:50. Het is al laat, maar het is gekomen. Ik ben nog steeds dus niet in orde. Ik heb vannacht amper niet kunnen slapen en... Ja, ik zit overal met mijn hoofd bij Karin, bij mijn stiefzoon. Dat woordje stief even weghalen, de zoon van mijn mannetje dus. Mijn bonuszoon. Het is maar hoe men dat noemen wil. Ik zeg gewoon mijn zoon, ja. Die moet vandaag geopereerd worden. Dezelfde operatie als het ware, zover ik weet, dan wat Karin krijgt. Hij heeft ook acne, net zoals Karin. Dus ja, het gaat mij niet in mijn koude kleren zitten. Het is allemaal niet fijn. Hou eens even op, Rijka. Ik moet dus nog met meisjes uit, maar ze zijn al een aantal keren in de tuin geweest. Ik moet de tuin ook opruimen, want dat ziet er niet uit. Hier een keuteltje, daar een keuteltje. Maar ja, dan doen we het toch, weet je. Ze houden het niet op, ze doen het keurnetjes in de tuin en ik ben ze dankbaar dat ze mij de gelegenheid geven om dus te genezen. Nou regent het wat, ik wacht het buitje even af, want het is maar een heel klein heuveltje wat gezegd werd. Even kijken, ja, kijk. Ik weet niet of jullie dat zo kunnen zien. Ik denk het wel. Nou ja, dat wachten we even af en daarna ga ik met ze lekker lopen. Dan hoop ik niet dat er nog meer in het verschiet zit, maar zo te zien niet. Dus dan gaan we even lekker lopen, zou ik zo zeggen. Ik moet vandaag een award maken voor de 50-plus groep, de club van de 50-plussers. Er is er eentje die is gedomineerd door mijn lieftallige... collega's die mij door dik en dun ondersteunen met het werk bij de groepen. Daarvoor weer mijn dank uiteraard. Het zijn mijn liefdalige moderatrices en mijn medebeheerder. Maar mijn medebeheerder die heeft het geloof ik ook druk, want die is met van alles en nog wat bezig te bouwen. Waar of het thuis is, weet ik niet. Maar hij is van alles en nog wat aan het maken. Ja, dus ik weet het echt niet wat hij allemaal aan het doen is. Ik hoop dat hij toch mij eens een keer weer belt. Maar dat merken we wel. Maar dat is in ieder geval Fred van der Kaap. Ja. Dus, nou ja, mijn liefdalige moderatrices, het zijn allemaal stuk voor stuk zijn het lieve schatten. Ja, echt. Ja? Wat is het dan? Wat? Oh ja? Is het zo? Nou, ik weet niet hoor. Maar in ieder geval, ik hou heel veel van ze, dat weten ze. En, maar ik had gisteren trouwens nog even wat gekocht. Ik zag wat bij de Vibra. Maar ja, er ligt al heel veel kerstspullen. En jullie kennen mij zo langzamerhand. Ik heb ooit van een maatje die ik helaas nog niet levende lijven kan, maar het is een collega van Jan van Dam, heb ik ook al eens kerstoorbellen van gehad. Maar ik heb nou kerstoorbellen erbij gekocht. En dat zijn deze garlanders. Ja. Oftewel, hoe noem je ze dat ook weer? Ik weet het niet meer, die ronde oorbellen. Nou ja, jullie begrijpen me wel. En ja, ik vind het wel leuk. Ik denk, nou, ja, dat is toch weer wat anders. Ja,
Dus, en ik weet nog niet wat ik aantrek. Ik weet ook niet wat ik pas vanwege mijn buik. Ik zit er naar te streven om iets moois aan te doen. Maar ja, of dat lukken gaat, weet ik nog steeds niet. En anders moet ik toch weer streng op dieet. Het regent, lieve schat. Dat zie je. Ja, het regent. Je moet nog even geduld hebben tot het weer droog is. Het is bijna droog. Dus ja, dat dus. En ik moet dus ook nog weer een vlog in elkaar zetten. En voor de rest, ja, blijf ik lekker thuis. Er zou vanavond rond 7:00 een vrouw komen. Maar die belde aan het begin van de middag al of ze tussen nu en 1/2 uur kon komen. Ik zei, nou nee. Ik zei, dan gaat het er niet worden. Ik zei, want ik leg net weer op mijn bed. Ik zeg, ik verga van de hoofdpijn. Ik ben misselijk ervan. En dat komt door die medicijnen die ik slik, die penicillinekuur. Een van de bijwerkingen is hoofdpijn. Nou, en ik heb al bijna dagelijks hoofdpijn. Dus ja, hè, dat heb ik dus er weer bij. Ja, dus dat is gewoon eventjes door de zure appel heen bijten. En dan gaat dat ook straks wel weer een keer over wanneer die medicijnen weer op zijn. Ja. Dus dat dus allemaal. En de lucht wordt scherp, het wordt weer licht daar al. Dat is dus een teken, ja, het hoost nou. Zo dan, het hoost nou. Ik ga net even te hozen. Klein plinsbuitje. Ja, een klein plinsbuitje. Nou, de keuteltjes zwerven hier en daar ook. Daar ligt wat, daar ligt wat. Nou, als het droog is, grap ik dat allemaal weer op. Misschien als ik dan thuis kom met de meiden. Hé? Ja. Oeh. Ja, nou. Ja, nou. Wat? Hou je eens rustig. Ja, als je moet gapen, moet je gaan slapen. Dat zeg ik je altijd. Ja. Deugd niet. Je bent een kleine deugd niet. Je bent een kleine donstraaltje. Ja, dat ben jij. Dus ja, dat dus allemaal. Dan moet ik even zien hoe ik dat ding weer moet draaien. Die kant op, zo. Voilà. Nou, ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet van jullie dag en geniet gewoon weer met onze vlog mee. Ik zou zeggen, tot later.
vast. Vasthouden. Vasthouden. Vast. Vast. Vasthouden. Vast. Pakken, pakken. Uitgespeeld. Stukje boefje, kijk eens wat de draadjes. Allemaal draadjes. Uitgespeeld. Pakken dan. Trekken. Trekken. Hou vast. Hou vast. Vasthouden. Vasthouden. Klaar? Moet Elwing niet spelen? Elwing niet spelen. Kom maar. Elwing, kom. Elwing. Elwing, kom dan. Elwing doet dat niet, hè? Nee. Pakken. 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 Ja. Nee, niet spelen. Nou. Ja, niet hoor. Steltje wouwse. Maar oké, ik wens jullie allemaal een genoeglijke avond. Tot later.